Wat als ik je vertel dat asteroïde 2023 ER4 mogelijk veel meer is dan wat de NASA ons vertelt? Krijgen we wel alle informatie of wordt er iets voor het publiek verborgen? In deze video duiken we in de details die niet in de officiële koppen staan, maar die alles kunnen veranderen wat je denkt over de ruimte en overheidsinstanties. Heb je je ooit afgevraagd waarom zoveel informatie lijkt te zijn beperkt tot een select groepje? Wat als daar een reden voor is die niemand openlijk bespreekt? Hier gaan we geen gekke theorieën verzinnen of fake news verspreiden. Ons doel is om feiten en vragen te presenteren die aansluiten bij jouw wantrouwen tegenover officiële informatie. Onzichtbare krachten is er voor jou, voor de kritische denkers, de nieuwsgierige geesten en iedereen die meer wil weten dan wat ons wordt voorgeschoteld. Maak je klaar voor een onderzoek dat verder gaat dan het oppervlakkige, waarbij we verbanden leggen die niemand anders durft te leggen. Als je moe bent van standaard antwoorden en op zoek bent naar diepere inzichten, dan is deze video voor jou. Blijf kijken tot het einde, want wat we gaan onthullen kan de manier waarop je naar de wereld en het universum kijkt volledig veranderen. Punt R een reden voor is die niemand openlijk bespreekt. Laten we beginnen bij het begin. Maar wat is deze asteroïde eigenlijk? Wat maakt deze asteroïde zo bijzonder en waarom zouden we er meer over moeten weten? Volgens officiële gegevens is het een ruimterots van ongeveer 120 meter in diameter die met een indrukwekkende snelheid van 48.000 km per uur door de ruimte raast. Op het dichtstbijzijnde punt zal hij op 4,2 miljoen kilometer langs de aarde scheren. Ter vergelijking, dat is 11 keer de afstand tussen de aarde en de maan, ver genoeg om geen direct gevaar te vormen, maar dichtbij genoeg om vragen op te roepen. NASA heeft aangegeven dat er geen risico is op een botsing, maar waarom voelt het alsof we niet het hele verhaal horen? Zijn er details die worden weggelaten of zijn er onzekerheden die niet worden gedeeld? Laten we dieper graven en kijken wat er nog meer speelt rond deze asteroïde. Want als er één ding duidelijk is, is het dat ruimteagenda's vaak meer vragen oproepen dan ze beantwoorden. Maar waarom voelt het alsof we niet het hele verhaal krijgen over 2023 ER4? NASA zegt dat er geen gevaar is, maar waarom zijn er dan zoveel geruchten en vragen? Wat als er meer aan de hand is dan wat ons wordt verteld? Ten eerste, waarom wordt er zo weinig gesproken over de samenstelling van deze asteroïde? Is het gewoon een rotsblok of bevat het materialen die wetenschappelijk of zelfs economisch waardevol zijn? En waarom zijn er geen gedetailleerde beelden of analyses gedeeld? Ten tweede, hoe nauwkeurig zijn de berekeningen over de baan van dit object? Zijn er scenario's waar we niet over horen? Ruimteagencies hebben in het verleden wel vaker inschattingsfouten gemaakt. Wat als de asteroïde dichterbij komt dan verwacht? Zijn er scenario's waar we niet over horen? En dan is er nog de vraag, waarom wordt er zo weinig transparantie geboden? Is het om paniek te voorkomen of speelt er iets anders? Steeds meer mensen vertrouwen officiële instanties niet meer en dat is niet zonder reden. Laten we deze vragen niet negeren. In plaats daarvan gaan we op zoek naar antwoorden, niet door complottheorieën te verspreiden, maar door feiten te onderzoeken die vaak over het hoofd worden gezien. Laten we nu de feiten onder de loep nemen. Volgens NASA is deze asteroïde geen bedreiging voor de aarde, maar wat zeggen onafhankelijke bronnen? Organisaties zoals de ESA, European Space Agency, en verschillende astronomische observatoria hebben ook data vrijgegeven over deze asteroïde. Interessant genoeg zijn er kleine verschillen in hun berekeningen. Bijvoorbeeld, sommige onafhankelijke studies suggereren dat de baan van de asteroïde iets onvoorspelbaarder is dan NASA doet geloven. Daarnaast is er de kwestie van de grootte.
NASA schat de diameter op 120 meter, maar sommige telescopen hebben metingen gedaan die wijzen op een grotere omvang tot wel 150 meter. Waarom dit verschil en wat betekent dit voor het potentiële risico? Ook experts buiten de officiële instanties hebben hun twijfels. Dr. Anthony Brown, een gerenommeerd astronoom, zei in een recent interview: "We moeten altijd voorzichtig zijn met asteroïden van deze omvang. Zelfs een kleine afwijking in hun baan kan grote gevolgen hebben. Maar het meest opvallende is misschien wel het gebrek aan transparantie over de samenstelling van 2024 WIRR4. Waarom wordt hier niet meer over gedeeld? Zijn er mogelijk waardevolle mineralen of metalen aan boord? Of is er een andere reden waarom deze informatie achterblijft? Deze feiten roepen meer vragen op dan ze beantwoorden. En dat brengt ons bij de kern van het probleem. Waarom voelt het alsof we niet het hele verhaal krijgen? Waarom zouden we ons eigenlijk zorgen moeten maken over deze asteroïden? Ten eerste, asteroïden van deze omvang kunnen, als ze de aarde raken, enorme schade aanrichten. Denk aan de meteoriet van Chelyabinsk in 2013, die slechts 20 meter groot was, maar toch duizenden mensen verwondde en miljoenen euro's aan schade veroorzaakte. Wat als 2024 WIRR4 dichterbij komt dan verwacht? Maar er is een groter probleem, het wantrouwen in officiële instanties. Steeds meer mensen vragen zich af waarom informatie wordt achtergehouden of waarom er zo weinig transparantie is. Dit gebrek aan vertrouwen is niet zomaar ontstaan. Het is het resultaat van jarenlange geheimzinnigheid en tegenstrijdige verklaringen. Door deze vragen te stellen, moedigen we niet alleen kritisch denken aan, maar ook een dieper begrip van hoe onze wereld werkt. Het gaat niet alleen om een asteroïde. Het gaat om het principe van openheid en verantwoording. En dat is iets waar we allemaal bij gebaat zijn. Wat hebben we vandaag ontdekt? Asteroïde 2024 WIRR4 is misschien geen directe bedreiging volgens NASA. Maar er zijn genoeg redenen om vragen te stellen. Van onzekerheden over de baan en grootte tot het gebrek aan transparantie over de samenstelling. Het lijkt alsof er meer speelt dan ons wordt verteld. Maar wat als dit slechts het topje van de ijsberg is? Wat als er nog meer asteroïden of ruimtegeheimen zijn waar we niets over weten? Blijf kritisch, blijf vragen stellen en blijf op zoek naar de waarheid. Bedankt voor het kijken. Als je deze video interessant vond, vergeet dan niet te abonneren op Onzichtbare Krachten en klik op het belletje om op de hoogte te blijven van onze nieuwste onthullingen. Tot de volgende keer.